Wat is er typisch Limburgs? Natuurlijk, vlaai. Dat gaan we vandaag maken bij Lodewijk Smaken. Van harte welkom bij Lodewijk Smaken. In dit programma maken we de lekkerste recepten uit de regio. Vandaag ga ik bakken met Ton. Ton Geurts is een muzikale man. Jarenlang stond hij op het podium met Jacques en Annie Everaerts en vormden ze het trio Triangel. Nog steeds treedt Ton geregeld op, nu met zijn vriendin Bernie. Naast muziek is koken zijn grote passie. Ton, naast muziek is koken dus een grote hobby van jou. Wat vind je daar zo leuk aan? Nou, het is vroeger begonnen. Hè. Toen mijn moeder in de keuken stond ik met de neus bovenop haar en te kijken. En als hij vlees in het molentje deed en dan mocht ik draaien aan die hendel. Ik vond dat fantastisch. Hè. Daar kwam voor die brei eruit. En ja, daar is het denk ik begonnen. Hè. De passie. Hè. Kijk, koken dat is een passie. Dat moet je niet alleen doen omdat je moet eten. Maar je moet er plezier aan beleven en dat proef je in de producten. Met liefde gemaakt. Zo, je moet alles doen wat je graag doet. Hè? Nou, koken is een van die dingen. Dat is echt, ben ik elke dag wel mee bezig. Maar vandaag gaan we niet echt koken, maar we gaan bakken. Wat gaan we maken? We gaan een rijstvlaai maken en een appelpudding kruimelvlaai. En je zult misschien denken, nou een vlaai maken is dat niet wat hoog gegrepen. En ik wil juist laten zien dat het voor iedereen mogelijk is om met een eenvoudig basisrecept een vlaai te maken. Voor de vlaaibodem hebben we nodig 250 gram bloem, 25 gram bastard, 75 gram margarine, 100 cc melk, een half zakje gist en een half theelepeltje zout. Voor de vulling van de vlaai 1 liter halfvolle melk, 75 gram suiker, 100 gram lassi dessertrijst, 1 zakje vanillesuiker en een theelepeltje zout. En zelf maak ik gebruik van een gewone vlaaienvorm. De mensen thuis wil ik dan adviseren om in een springvorm te werken, want dat werkt gewoon altijd randje los en het gaat goed. Je bent al begonnen, zie ik. Ja, zeker. Hè? Goede voorbereiding is het halve werk. Hè? Zeker. We beginnen met de rijst te koken. Je moet een half uurtje koken op een klein pitje en ondertussen kun je mooi verder gaan met de rest. Een half uur? Een half uurtje, ja. Dat moet een mooie binding zijn. Oké. Het recept dat komt ongetwijfeld op de website te staan. En het is nu een hele liter melk. Die gaat in de pan. Ja. Je kunt met andere rijstsoorten ook natuurlijk die pudding maken, maar dit is wat ik gewend ben en wat goed werkt. We hebben dus een liter rijst, melk en er komt 100 gram rijst bij, kan er gewoon gelijk bij. Een half theelepeltje zout, een beetje suiker natuurlijk, hè. 75 gram suiker doen we erin. Kijk, een beetje vanillesuiker gebruik ik en eventjes roeren. Dan brengen we hem zo tegen het kookpuntje aan en dan draaien we hem klein dat hij net blijft koken. Zo, de eerste stap is gezet, de rijstepap die staat op. Die moeten we nu naar het kookpunt brengen. We gaan de deeg mengen voor de bodempjes. Het recept, zoals gezegd, staat op de website. Ik zal het even, dit zijn voor 2 bodempjes. We hebben 500 gram bloem. Natuurlijk mooie witte patentbloem van de Jumbo, hele fijne bloem. Daar doen we 200 cc melk bij. Jeppe. 50 gram witte bastardsuiker. Een zakje gist. Oké. Niet onbelangrijk. Nee, ze hebben tegenwoordig ook verse gist bij de Jumbo, weet je dat? Oké, nee, dat wist ik van niet. Bruggeman, echt een goed merk. En dezelfde gist die de bakkers gebruiken. Gewoon nog 50 gram boter. En natuurlijk weer het snufje zout, waar hebben we een theelepeltje gelaten. Kijk hier. Kijk. Niet op de gist gooien, gaat de gist dood. Gist is een organisme wat leeft en dat zorgt voor de luchtbelletjes in de deeg, hè, dat het mooi loskomt. En zout, dat is eigenlijk juist de rest. Kunnen ze niet tegen. Nu gaan we mengen. En doe je ook vaak zingen onder het koken of bakken? Oh, kijk, jodelen, hè? Jodelen. Ja.
Maar ja, dan zijn we bezig met de apfelstrudel, hè? Zo Ja, bedoel je, ja, hè? een beetje die kant op. Want je treedt nog wel veel op. Ja, bijna elke week. En dat is een beetje aan het veranderen, het publiek. Of de doelgroep is aan het veranderen. Ik treed nu steeds meer op voor oudere mensen. Nou, wat zijn ouderen? Nou, zullen we zeggen van 50 tot 90 jaar, 60 tot 90 jaar. In zorginstellingen. En dat doe ik Oké. dan kleinschalig met een accordeonnetje, een mp3-spelertje, liedjes zingen met die mensen. Een beetje structuur erin brengen. Kijk, heb je een lekker bolletje? Zeker. Nou, dit bolletje, dat moet nu in een half uurtje onder een stukje plastic loskomen, rijzen, hè, dat er een beetje de lucht in komt. Hè. Want dat rijzen is heel belangrijk. Als een vlaaiendeeg niet gerezen is, dan wordt niet alleen de smaak niet goed, de kleur niet goed. Hij is ook niet stevig, dus je krijgt hem niet goed uit de vorm. En, dus dat is wel belangrijk. Terwijl Ton lekker aan het koken is, ben ik benieuwd hoe het er bij een echte bakkerij aan toe gaat. Daarvoor gaan we naar bakkerij Het Bruurtje. Welkom bij Bakkerij Het Bruurtje. Leuk dat jullie komen kijken hier bij ons in de bakkerij. We hopen dat jullie het een en ander kunnen laten zien hier in deze bakkerij. Hier achter ons ziet u dat ze vlaaien aan het maken zijn. In dit geval appelcitroenvlaaien hier. We zijn hier aangekomen in het bankethok. Hier is een lekker koel zoals u voelt. Het is hier maximaal 18 graden. En ja, hier is eigenlijk rauwverwerking. Dus heel veel slagroom, rauw fruitverwerking. Alles wat hier gemaakt wordt gaat eigenlijk niet de oven in. Dus dat moet heel hygiënisch gewerkt worden. Dus ik sta hier in de rijstkast en de rijstkast is altijd warm en vochtig. Ja, warm en vochtig, daar worden de suikers opgenomen door het gist, zeg maar. En dan krijg je aroma, smaak en het product krijgt meer lucht in het product. Nou, hier zijn we aangekomen bij Tai Tai, een seizoensproduct. Nu met Sinterklaas natuurlijk ja, gaat er veel over de toonbank. U heeft nou een kijkje door de bakkerij genomen. Ik hoop dat u het leuk vond, interessant vond. We hebben dus van alles laten zien. Hier achter ons is onze winkel. Ja, hopelijk gaat er veel over de toonbank natuurlijk. We leveren niet alleen hier in de winkel, maar ook aan het derde kanaal. En Jumbo, Harrood en Ilse van Beek is daar een heel mooi voorbeeld van. Wij zijn zelf ook van Pelemaas. Wij komen uit Panningen, dus nou, we vinden het heel leuk om aan dit programma mee te werken. Welke vlaaien gaan we maken, Ton? Ja, we gaan verder met de appelkruimelvlaai. De deeg is voor allebei hetzelfde, daar kun je elke vulling op doen die je wilt. Het basisrecept is 1 deel boter, 1 deel suiker, 1,5 deel bloem. Kind kan de was doen, hè? Doen we de bloem erbij. En we moeten zorgen voor de smaak, hè? Nou, dan heb ik een paar tips voor de mensen die thuis graag bakken. Kijk, custard is een hele goede smaakmaker en die geeft een mooie kleur eraan. Als je 1 eetlepeltje zo, weet je, een goede eetlepel. Custard, dat klinkt ook echt nostalgisch van vroeger, toch? Ja, dat is de kookpudding, hè? De kookpudding met het velletje erop wat niemand wou hebben, hè? Nou, dat is gewoon alles wat je nodig hebt. En in het najaar dan kun je de vlaai een beetje aanpassen aan het seizoen. Dus je kunt bijvoorbeeld heel goed speculaaskruiden gebruiken. 2 theelepeltjes naar smaak, het kunnen er ook 3 zijn, onder de bloem mengen. Of kaneel kun je doen.
Een beetje die herfst, de smaken, ja. Kokos kun je er ook onder mengen. Fantastisch te gebruiken. Die schilfertjes. Maar dat is misschien wel leuker in de zomer weer. Inderdaad, Ja. ja. Je moet het bloem wegwerken. Kijk, en ik roer. En dat worden vanzelf kruimeltjes, ja. Ik denk dat je dat graag ook eens wilt proberen, of niet? Nou, ik wil wel eens voelen. Nou, maar... Ik heb schone handen. Oh ja, dat is echt zo'n speciale kruimelige substantie. Ja. Ze zijn al bijna klaar, dus hier moet je dus... Niet te veel doen, dan heb je helemaal... Ja. Karen, we gaan verder met de gele room voor het onderste laagje op de kruimelvla. Poeder erin. De rijstepap is al lekker aan het binden. Ja, dat gaat op het laatst vrij snel, ja. Dat gaat helemaal goed komen zo. Op het pak staat misschien dat je korter moet koken, maar hou je maar aan die 30 minuten. Want er is natuurlijk een verschil of je vlei gaat maken of dat je gewoon een dessert gaat maken. Ja, precies, ja. Dus dat is wel eventjes mijn tip. Nou, ik heb een gachtje nodig, ik pak gewoon hetzelfde, want dat blijft toch in de familie, ja. Hij is nu eventjes heel slap nog, maar die stijft wel op hoor. Er zit zetmeel in en dat heeft zijn tijd eventjes nodig. Ik heb een werkje voor jou. Je mag de appels schillen. De vitamintjes die zitten onder de schil. En je kunt de schil oplaten, want het ziet heel mooi uit qua kleur. Het is handig zo'n schil, denk ik. Maar er zijn mensen die vinden die schil toch net een beetje te taai aan in de mond. Dus haal ik ze er maar vanaf. Maar ze mag gewoon opblijven. Het ziet er heel mooi uit trouwens. Een beetje rood, een beetje groen. Karen, we gaan de deeg uitrollen. Dus we pakken het bolletje deeg uit de plastic. Is lekker losgekomen, voel maar. Oh ja, voelt goed. Ja. Een beetje bloem. En op televisie dan gooien ze daar zo rond mee, hè. Maar ja, we moeten zelf poetsen heb ik gehoord, dus ja, dat zullen we maar niet doen. Eventjes de spulletjes aan de kant. En je hebt die vorm al een beetje ingevet? Ik heb er een beetje margarine in gestreken. En dan probeer hem overal even dik te houden natuurlijk. En ja, er zijn mensen die houden van een dunne bodem. En sommigen vinden juist een beetje een stevige bodem lekker. Nou ja, als je thuis bakt, wil je natuurlijk niet op het laatste moment de vlijm mislukt. Dus Nee. een hele dunne bodem is ook een stukje moeilijker dan. Hè? Dus, En deze wordt dan wordt die hard of middenin zo'n nee, beetje? dit is een gerezen deeg noemen ze dat. Dat is gewoon omdat die gist in verwerkt zit. Dus dat is geen harde wenerbodem. Als hij net uit de oven komt, dan is hij wel, dan kun je zeggen hard, maar die trekt later weer zacht bij. Oké, ja. Kijk, dan gaan we af en toe. Het vormpje moet een beetje 2 centimeter, 3 centimeter groter zijn dan de vorm. En dan moeten we de lucht eruit halen. Dus we maken het randje los en doen we met het duimpje zo Kijk. eventjes de luchtbelletjes eruit. En nog niet afsnijden. Nee. Want de deeg, ja, er zit nog een beetje spanning in. En dan zou dat randje omlaag zakken. De appelkruimelvlaai, daar beginnen we mee. De gele room hebben we gemaakt. Kunnen we allemaal gebruiken op die vorm. Nou, het ziet er heerlijk uit. Ja, kijk, als je een kleine kinder thuis hebt, dan moet je dit niet eruit halen. Hè? Dan zeg Het is je, een lekker... ga maar eventjes lekker snoepen. Appelpartjes erop. En dan leg ze maar goed niet- tegen elkaar, want je moet wel appel proeven natuurlijk. Hè? Kijk, we gaan er wat kaneel erop strooien. ja, een beetje de herfstsmaak. Ja, de appeltjes en kaneel, dat horen we elkaar. Hè? En dan komen nog de kruimeltjes over. Dus, Oh ja. je mag het wel proeven. Hè? Het is niet zo dat je moet denken, oh, dit is te veel. Dat is niet te veel. Nee, nee. Want hier komt vocht uit, hè? Een zwaai met bakken en dan vloeit die heel mooi uit. Kijk, Kruimeltjes. kruimeltjes verdelen we erop. Kunnen we gewoon zo. Tot aan het randje natuurlijk. En de volgende wordt de rijstevla. We hebben de rijstepap, die is inmiddels afgekoeld. We hebben 2 eiertjes splitsen. Oké. Kijk. Het eiwit moet in een schone beslag komen, anders klopt het zich niet op. Hè? Ja. We kunnen die zondag ook eens rijstevlaai maken, mevrouw. Ja.
En de dooier komt in de rijst. Die zorgt ook voor een stukje binding. Ja. Nou, zetten we de mixer erin. Een goede eetlepel suiker is voldoende voor dit. Dus, maar dat kan ik zo uit... Op het hele dag. ja, Dus eigenlijk het eiersjoem, wat wij noemen in ons dialect. eiwit joh, Ja. ijsjoem. Perfect, Ton. Dat is gelukt. Ja, en eiwit is lucht, hè? Dus die willen we erin houden. Dus ik ga met de handen onder elkaar maken. Niet met een mixer, want dat is helemaal niet... nee, dat is belangrijk. Dus even schone handen. Ja. Eerst het dooiertje eronder doen. Moet goed verdeeld zijn. Dat je het gewoon mooi luchtig houdt. En die dooier moet je niet van tevoren doen, want dan slapt de rijst helemaal af. Dus er zit dan een proces in. Nu gaat het eiwitje erin. Ja, het ziet misschien eventjes vreemd uit, mevrouw, maar het is... Nooit gezien, hè? nee, je kunt het ook met een lepel doen natuurlijk, Ja. voorzichtig. Hè? Maar het gevoel is zo belangrijk met alles. En als je te lang roert, dan heb je de hele lucht eruit. Dan wordt het stijf. Nou, de lucht is eruit en dan krijg je gewoon een blinde vla. Die moet een beetje gepantserd zijn, hè? Een beetje gevlekt van boven. Kijk, dit is voldoende. Oké. Kan er allemaal op. Kijk eens. Dan ga ik eventjes de handen wassen. En kun je het afrollen. Rolletje deeg. Nou, dat gaat toch al prima? Ja, ja. Ja, perfect. Nou, En wie lang in de oven? ze gaat een half uurtje in de oven. En ik begin afhankelijk van de oven. Elke oven kan een beetje anders zijn. Hè? 225 graden. En de laatste 10 minuten dan zet ik de oven een beetje terug, zo net onder de 200. Zo, half uurtje wachten, tijd voor koffie. Zo Karen, nou, we laten ons verrassen. Tegen de zon. Wauw. Kijk eens hier, hè, wat een Dat plaatje. Hè? ziet er goed uit. Nou. Heerlijk. Zullen we koffie gaan maken? Zeker. Eventjes afkoelen, maar dan kunnen we ook gelijk aanvallen. Hè? En iedereen mag meeproeven. Heerlijk. Ben je benieuwd naar het resultaat? Ga dan naar onze website omroeppnm.nl. Daar vind je alle informatie over dit recept. Volgende week zijn we alweer. Tot dan!